Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. Ik kreeg namelijk gisteren bericht van iemand die zei: Zelensky wil onderhandelen over een staakt het vuren op de huidige grenzen waar er nu gevochten wordt. En ja, leuk dat hij dat zei, maar toen vroeg ik: waar heeft hij dat gezegd? Waar heb je dan dat horen zeggen? Nee, ja, het is gezegd. Ja, dat is leuk. Maar waar heeft Zelensky het gezegd? Want je zegt, Zelensky heeft gezegd dat. En nou blijkt dus dat er iemand heeft gezegd dat Oekraïne mogelijk wil onderhandelen over een staakt het vuren. Ja, dat is een heel ander verhaal dan Zelensky heeft gezegd. Nou, wat is er dan aan de hand? Wat kan er aan de hand zijn? Een van de dingen die van belang is dat politici altijd proefballonnetjes opgooien. Eens kijken of het blijft plakken. En dat betekent dus dat iemand, en dat kan een politicus zijn op een heel klein dorpje, dit naar voren heeft gegooid en kijken, hey, is dit iets waarmee ik iets kan doen? En even, zelfs al zou het Zelensky zijn geweest, dan nog kan het. En is het niet gek. Het is namelijk zo dat Zelensky in het buitenland overal keihard aan het lobbyen is voor geld, voor wapens en dat soort zaken. Maar hij moet natuurlijk wel weten of zijn achterban daar nog steeds achter staat. Want het is hartstikke leuk als hij daar overal wapens aan het verzamelen is. Maar als de soldaten zeggen van ja, hier hebben we geen trek meer in, dan houdt het op. Als de bevolking zegt van joh, geef het maar op, we gaan wel onder het juk van Rusland leven, dan houdt dat dus ook op. Dus het is niet gek dat er proefballonnetjes worden opgegooid. Dat betekent dus niet dat het zo is, maar het is om te voelen van hey, hoe staat het ervoor? En ik kan je wel vertellen hoe het er nog steeds voor staat. De Oekraïense bevolking wil in grote meerderheid nog steeds heel Oekraïne terug. En er zijn mensen die zijn er anders over aan het denken, maar er zijn er veel meer die zeggen nee, wij willen onze grenzen van 1991 willen we terug en daar willen we voor vechten. Nou, en dat is dus nog steeds het beleid. En het beleid van Oekraïne is ook dat je de Russen aan het uitputten bent. En wederom, de afgelopen dag is er weer een vliegveld in Rusland geraakt. 2 vliegvelden zelfs, munitiedepots daar die zijn geraakt. En de olieopslagplaats in de Krim die is nog steeds aan het branden. Daar is weinig van over. Dus er zijn nog altijd acties bezig om die Russen uit te putten. Maar het duurt en het duurt. Dat is helaas waar, want Rusland is gigantisch groot en Rusland had enorme voorraden. En eigenlijk zou het al gelukt moeten zijn, waren het niet dat Noord-Korea dat ook van die gigantische voorraden aan wapens en munitie had. Rusland heeft voorzien van miljoenen granaten. De hele situatie was anders geweest als het niet het geval was geweest, maar dat is dus wel geweest. En ja, nu is dus Oekraïne niet alleen Rusland aan het uitputten, maar ook Noord-Korea aan het uitputten. En ondertussen moeten ze het doen met de restjes die ze krijgen van het Westen, want erg hard lopen we niet om Oekraïne veel te geven. Kijk naar de F-16's, hoe lang duurt dat wel niet voordat die komen? Hoe moeilijk is het om een F-16 van Nederland naar Oekraïne te vliegen? Dat is niet moeilijk, maar we maken het moeilijk. En we gaan van alles en nog wat doen om het zo moeilijk mogelijk te maken. Het lijkt dus wel dat Oekraïne niet snel mag winnen. En ook daar heb ik al eens een video over gemaakt. Het is zo dat Oekraïne niet zo snel mag winnen. En waarom? Als je een bestendige vrede wil hebben, dan moet Rusland grondig verslagen zijn. Dan moet Rusland niet even een nederlaag geleden hebben op het slagveld en terug naar Rusland zijn gegaan, maar nog helemaal de kracht hebben en de spullen hebben. Nee, Rusland moet letterlijk uitgeput worden. Die moet helemaal van zijn wapens afgeholpen worden. Die moet helemaal van zijn welvaart afgeholpen worden. Zodat het heel lang duurt voor Rusland weer in staat is om eventueel een nieuwe aanval in te zetten. Dus het is beleid, in mijn ogen, dat Oekraïne niet te snel mag winnen van Rusland. Ja, nou, en dan loop je dus de kans dat Oekraïne verliest van Rusland. Dat is natuurlijk ook mogelijk, want ook Oekraïne heeft het erg moeilijk. En als ze de moed verliezen, ja, dan houdt het op. En dat zou wel echt een ramp zijn. Dus het Westen is aan het spelen.
met Oekraïne en dat moet niet te ver doorschieten. Maar het is dus wel ook voor Oekraïne van belang dat Rusland zo verslagen wordt dat het de aankomende 10, 15 jaar niets meer kan doen. Waarom is dat belangrijk? Nou, Oekraïne moet uiteindelijk lid worden van de NAVO om te voorkomen dat Rusland dit nog een keer probeert. Alleen op dit moment, als Oekraïne nu lid van de NAVO zou worden, dan zou dat betekenen dat in no time de NAVO in oorlog met Rusland is. Dus dat moet je niet doen. Ook de aankomende jaren in de onderhandelingen, het moet Rusland duidelijk zijn van die grens van de NAVO die ligt nu aan onze grens en Oekraïne is daar deel van. Daar is jaren voor nodig om dat erin te brengen. En vandaar dat het naar mijn idee goed zou zijn als Oekraïne heel overtuigend wint van Rusland, zodanig dat Rusland gewoon de kracht niet meer heeft om die oorlog voort te zetten. En dat er dus enkele jaren de tijd is om Oekraïne lid van de NAVO te maken en ook voor te bereiden op het NAVO-lidmaatschap. Want dat betekent nogal wat voor Oekraïne. Het betekent dat wij daar soldaten gaan laten zitten. Het betekent dat de wapensystemen moeten worden afgestemd. En zoiets moet je niet doen op een zondagochtend. Zo van, nu zijn jullie ook lid van de NAVO. Kijk, bij Finland en Zweden was er al enige vorm van samenwerking. En je kon daar al wat verder mee. Oekraïne heeft gekozen voor Rusland. In 1991, 1996 is er echt gezegd, wij zijn een onderdeel van het blok van Rusland. Daar hebben ze nu spijt van, dat we duidelijk zijn. Want als de Baltische Staten dat ook hadden gedaan, dan waren de Baltische Staten nu ook niet meer vrij geweest. Dus dat is Oekraïne akelig duidelijk geworden. Dus Oekraïne heeft nu gezegd, dat willen we dus pertinent niet, want Rusland is niet te vertrouwen als partner. Dus wij willen nu ook bij dat blok van de NAVO horen. Maar dat vergt dan toch nog de nodige tijd. Dus ik ben geen voorstander van een snel toevoegen van Oekraïne bij de NAVO, want daar komt oorlog van. Daar hebben de Hongaarse politici gelijk in. Dus daar moet ik ze ook gelijk in geven. Ik ben het nooit met ze eens met ze, maar in dat geval moet ik dat wel zeggen. Maar dat betekent dus dat het alleen maar kan als Rusland grondig verslagen is. En daar wordt aan gewerkt, maar het duurt. En dat maakt dat het gevaar bestaat dus dat Oekraïne het op gaat geven. Dat mag echt niet gebeuren. Nou, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. En ga ook als je beleggen in een veilige situatie interessant vindt, een rendement wat heel degelijk is, ga dan eens naar www.p2pfinance.nl en kijk daar naar over welke veilige belegging het dan ook wel gaat. Dankjewel voor het kijken. Houdoe!